We zijn vandaag in Breskens op de markt en de stelling van de week luidt: Nederland gaat het Songfestival winnen. Benieuwd naar de reacties. Oh no, I think no. I think the Luxembourg will win the FC contest. And how is the song of Luxembourg? For me it's the best. Yeah, See, but we will see in the next time. Saturday. Yeah. Thank you very much. Okay, thank you. Have a nice day. I don't think so. I'm sorry for the Netherlands, but Luxembourg will win. I'm quite sure. Because it's very, very good. I like the song. Do you know the song? The Luxembourgish song? Ah, you have to hear it. It's very, very great. Okay, thank you. Good luck to the Netherlands. In elk geval veel meer kans dan de Belgen. En hoe is het liedje van de Belgen? Ja, ik heb het niet zo goed gevolgd, maar ik weet dat hij eruit is. En het Nederlandse liedje, wat vindt u ervan? Vond ik merkelijk beter. Maar het is Frans. Ja, wij verstaan Frans. Ja, dat is waar. Ja, goed. Nou, veel succes zaterdag. Ja, jullie vooral veel succes met Nederland. We stemmen nu op Nederland. Dank u. Dat was niet veel in Breskens, want de meeste mensen kijken er geen Songfestival.